CITEC vandaag in het parlement praat over geweld op scholen. De vakbond voor onderwijspersoneel had er al vaker over gevraagd en nu hebben ze gehoor gekregen bij het parlement om over deze problematiek te spreken. Het gaat over de problemen met agressie, geweld en bedreigingen in het onderwijs. Naar aanleiding van de vele gevallen van agressie, geweld en bedreigingen in en rond scholen, maar ook op wegen en openbare pleinen, heeft het bestuur van CITEC een uitnodiging ontvangen. CITEC had er al eerder om gevraagd en ze zijn nu blij dat ze daadwerkelijk in het parlement over dit belangrijke onderwerp kunnen gaan praten. Het gaat vooral om het gebrek aan veiligheid in het onderwijs. En het gaat niet alleen van de afgelopen periode, maar al voor langere tijd al. Dus CITEC, die vakbond, is er ook van overtuigd dat parlementariërs na deze bijeenkomst met voorstellen voor maatregelen zullen komen om verdere gevallen van agressie, geweld en bedreigingen in het onderwijs te voorkomen voordat de situatie